aan Bernard, 74 jaar, in voormalige horlogemaker, oude tre, was beloofd dat dit simpele peltje voor het slapen aan hem de kracht van een dertiger zou teruggeven. Men had hem een nacht van herentdekte passie verkocht, een wonderoplossing voor een stilte die al jaren op zijn relatie woog. De nacht van Bernard eindigde niet in de armen van zijn vrouw. Hij eindigde met het schelle geluid van de monitors op de spoedeisende hulp, zijn hart bonkend in een razend tempo, vechtend om het niet te begeven. Wat hij had ingenomen was geen geneesmiddel, maar een gevaarlijke cocktail waar hij niets van wist. En het verhaal van Bernard is helaas geen op zichzelf staand geval. De camera draait naar de vertelster. Het is een vrouw van in de 60 met grijzend haar en een vriendelijke maar serieuze blik. Ze bevindt zich in een sober kantoor, met medische boeken op de achtergrond. Ze draagt geen witte jas maar elegante en eenvoudige kleding. Ze richt zich rechtstreeks tot de camera, tot u. Goedendag. Als geriater heb ik meer dan 30 jaar van mijn leven gewijd aan de gezondheid en het welzijn van onze ouderen. Ik ben hier vandaag niet om u de les te lezen, noch om u onnodig bang te maken. Ik ben hier om met u te praten, eerlijk en respectvol over de valkuilen die op de loer liggen voor degenen die een deel van hun jeugd proberen terug te vinden, zonder de risico's in te schatten. Het verlangen naar intimiteit, naar verbinding is een fundamenteel onderdeel van ons mens zijn op elke leeftijd, maar schaamte, stilte en desinformatie creëren een vruchtbare bodem voor gevaarlijke beloften, zoals die welke Bernard bijna het leven kostte. Vandaag gaan we samen, stap voor stap, de meest voorkomende en riskante fouten ontleden die ik in mijn praktijk zie. We gaan het hebben over die gewoonten, die overtuigingen, die wonderproducten die u gouden bergen beloven, maar die tot het ergste kunnen leiden. Blijf bij me, want wat u vandaag leert, zou uw leven kunnen beschermen of dat van een man van wie u houdt. De eerste en meest voorkomende fout is die welke Bernard maakte, geloven in het natuurlijke wondermiddel dat online wordt verkocht. Laat me u meer over hem vertellen. Bernard was een nauwgezet man. Zijn hele leven had hij complexe horlogemechanismen in elkaar gezet, waarbij elk tandwiel, elke veer zijn plaats had. Hij paste dezelfde precisie toe op zijn leven, zijn tuin was onberispelijk, zijn administratie was altijd op orde, maar geconfronteerd met dit falen van zijn eigen lichaam, voelde hij zich verloren, machteloos. De erectiestoornis was er geleidelijk ingeslopen als een schaduw. Hij durfde er niet over te praten met zijn huisarts, een man die hij al 30 jaar kende, uit een mengeling van schaamte en trots. Dus op een avond, terwijl hij alleen op internet surfde, stoutte hij op een advertentie. Felle kleuren, de getuigenis van een acteur die een man van zijn leeftijd speelde, stralend van geluk naast een jongere vrouw. De woorden waren krachtig, 100% natuurlijk, eeuwenoud geheim, volkomen veilig. Bernard bestelde een flesje van dit poeder. De website zag er goed uit, geruststellend. Hij ontving het in een discrete verpakking. Diezelfde avond mengde hij een Lepel in een glas water, zijn hart bonkend van hoop en vrees. Wat Bernard niet wist, is dat het woord natuurlijk absoluut niet onschadelijk betekent. Vingerhoedskruid, gevlekte skerling, het zijn 100% natuurlijke vergiften. Zijn product bevatte in werkelijkheid een mengsel van niet geïdentificeerde planten, en zoals de analyses in het ziekenhuis uitwezen, in massale dosis vervalste sildenafil, de werkzame stof van een beroemd erectiemiddel, maar het was een versie van slechte kwaliteit, geproduceerd zonder enige controle, en in een dosering die 4 keer hoger was dan de maximaal aanbevolen dosis. Zijn lichaam, gewend aan een behandeling voor hoge bloeddruk, kon deze schok niet aan. De wisselwerking tussen de medicijnen veroorzaakte een plotselinge bloeddrukdaling en een ernstige tachycardie. Bernard overleefde het,
maar hij hield een kwetsbaar hart aan over. Zijn stille zoektocht naar viriliteit had hem bijna weduwnaar gemaakt. Zijn verhaal is een vreselijke waarschuwing. Wat zonder recept op internet wordt verkocht, ontsnapt aan elke controle op kwaliteit, dosering en veiligheid. Je weet nooit echt wat er in dat lepeltje zit. Als u nog steeds bij me bent en dit eerste gevaar begrijpt, reageer dan hieronder met een hint. De valstrik die Bernard bijna fataal werd was zichtbaar. Het was een online gekocht product, maar het gevaar schuilt niet altijd in wat we kopen. Het zit soms in wat we weigeren te doen. Als dit eerste verhaal u heeft verrast, wacht dan tot u de tweede valkuil ontdekt, die van stilte en schaamte, belichaamd door het verhaal van Paul. Paul Sexte Houw was architect in Rotterdam, een man die zijn leven had doorgebracht met het bouwen van solide constructies, bruggen, gebouwen. Hij hield van logica, van rationaliteit. Toen zijn lichaam hem signalen begon te sturen die hij niet begreep, negeerde hij ze. Voor hem was een erectiestoornis geen medisch probleem, het was een persoonlijk falen, een schaamte die hij met niemand kon delen, en al helemaal niet met zijn vrouw, met wie hij 40 jaar getrouwd was. De stilte van Paul werd een muur tussen hen. Zijn vrouw dacht dat hij haar niet meer begeerde, dat hij een affaire had. Hij verzanste zich in een frustratie die omsloeg in prikkelbaarheid. Op een dag tijdens een potje kaarten met vrienden, fluisterde een van hen hem de naam van een voedingssupplement in het oor gekocht in een winkel met exotische producten. Het is op basis van planten, het werkt als een tierenlier, zonder langs de dokter te gaan. Paul wanhopig greep deze kans met beide handen aan. Hij begon deze capsule stiekem te slikken. In het begin dacht hij een lichte verbetering te voelen, waarschijnlijk een placebo-effect. Maar na een paar weken begon hij zich moe en misselijk te voelen. Zijn huid kreeg een hellige tint. Ongerust moest hij uiteindelijk alles aan zijn vrouw opbiechten, die hem onmiddellijk naar de dokter bracht. De diagnose sloeg in als een bom acuut. Door medicijnen veroorzaakte hepatitis. Een van de plantenextracten in zijn capsules stond bekend om zijn levertoxiciteit in hoge dosis. De lever van Paul, de zuiveringsfabriek van zijn lichaam, was het aan het begeven. Hij bracht enkele weken in het ziekenhuis door, totdat zijn lever zich herstelde. De stilte van Paul, geboren uit schaamte, had hem bijna het leven gekost. De tragische ironie is dat de oorzaak van zijn oorspronkelijke probleem eenvoudig was, een beginnende diabetes type 2, gemakkelijk onder controle te houden, die zijn bloedvaten aantastte. Als hij er 6 maanden eerder met zijn arts over had gesproken, had een simpele verandering van dieet en een passende behandeling niet alleen zijn erectieprobleem opgelost, maar ook zijn algehele gezondheid voor de komende jaren beschermd. Schaamte is een gevangenis. Er met een zorgverlener over praten is geen bekentenis van zwakte. Het is de eerste moedige stap om de controle terug te nemen. Bespreek het met uw arts. Het is een medisch gesprek, zoals elk ander net zo belangrijk als praten over uw bloeddruk of uw cholesterol. De stilte van Paul vernietigde bijna zijn lever, maar het verborgen ander probleem, een probleem dat veel mannen negeren. Ze behandelen het symptoom zonder ooit de oorzaak te zoeken. En daar ligt onze derde fundamentele fout. De erectiestoornis beschouwen als een eenvoudig mechanisch probleem, los van de rest van het lichaam. Als u denkt dat het slechts een kwestie van loodgieterswerk is, zal het verhaal van Arie uw perspectief volledig veranderen. Arie 57 jaar, was zijn hele leven boer geweest in Friesland, een man van het land, robuust, gewend aan fysiek werk. Voor hem hoorden de kleine dagelijkse kwalen, de pijntjes, de vermoeidheid, er gewoon bij. Het is de ouderdom, zei hij met een schouder ophalen. Toen erectiestoornissen frequent werden, gewaaide hij het op dezelfde hoop. Hij sprak er met niemand over. Hij dacht bij zichzelf dat de motor gewoon moe was. Hij zette zijn intieme leven op een lager pitje, zonder verder te zoeken.
Wat Arie niet wist, is dat de penis een van de meest gevoelige barometers is voor de cardiovasculaire gezondheid van een man. De slagaders die de penis van bloed voorzien behoren tot de dunste in het lichaam. Wanneer deze beginnen te verstoppen door cholesterol of hoge bloeddruk, is dit vaak de plek waar de eerste symptomen verschijnen, lang voor pijn op de borst of kortademigheid. De erectiestoornis was niet het probleem van Arie, het was het symptoom, het was het rode waarschuwingslampje dat op zijn dashboard ging branden, en hij negeerde het. Op een middag, terwijl hij een hek repareerde, voelde hij een verdoofd gevoel in zijn linkerarm, en had hij moeite met spreken. Gelukkig vond zijn buurman hem en belde hij op tijd de hulpdiensten. Arie had een transiënte ischemische aanval gehad, en TIA, de voorbode van een beroerte. De slagader die zijn erectieprobleem had veroorzaakt, was een zuster van de slagaders, die zijn hersenen van bloed voorzagen, en ze waren beide ziek door dezelfde aandoening, atherosclerose. De artsen waren duidelijk, zijn erectiestoornis, die 2 jaar eerder was verschenen, was de eerste waarschuwing. Als hij het had gemeld, had men een volledig cardiovasculair onderzoek kunnen doen, in preventieve behandeling kunnen starten, zijn dieet kunnen aanpassen, en had hij waarschijnlijk nooit deze TIA gehad. Beschouw dit symptoom nooit als onbelangrijk. Het is misschien uw lichaam dat u een cruciale boodschap stuurt over de gezondheid van uw hart en uw slagaders. Het is een alarmsignaal dat uw leven kan redden. Deel deze informatie met iemand die dit absoluut moet weten. Het is geen kwestie van prestatie, het is een kwestie van preventie. We hebben de gevaren gezien van wonderproducten, van stilte en van onwetendheid over de diepe oorzaken. Maar soms is de boosdoener geen exotiek. Hij staat gewoon daar, op uw tafel, elke dag. Dit is de 4e fout, het onderschatten van de impact van onze meest alledaagse gewoonten. Als u geschokt bent te horen dat een erectieprobleem een beroerte kan aankondigen, wacht dan maar tot u ziet hoe de inhoud van uw bord uw intieme leven kan saboteren, zoals het geval was bij Michiel. Michiel 70 jaar, was een levensgenieter, als voormalig eigenaar van een bakkerij-patisserie in Amsterdam, had hij een voorliefde voor de goede dingen in het leven. Zijn pensioen werd gekenmerkt door etentjes met vrienden, borrels, en natuurlijk de zoetigheden, die hij zijn hele leven zo goed had weten te bereiden. Hij dronk niet overmatig, rookte niet, maar hij had een verraderlijke verslaving zeker. Het croissantje in de ochtend, de paar koekjes bij de koffie, het taartje na de lunch, het blokje chocolade voor de thee. Dag na dag, jaar na jaar, stapelde deze zeker zich op. Michiel kwam aan, vooral rond zijn buik, en ontwikkelde wat men insulineresistentie noemt, de voorlode van diabetes. Hij voelde zich van moe na de maaltijden, maar weet dat aan de spijsvertering. Tegelijkertijd namen zijn libido en zijn erecties af. Hij dacht, net als Arie, dat het gewoon de leeftijd was, maar zeker was zijn ware vijand, een chronisch teveel en zeker beschadigd, de zenuwen en bloedvaten in het hele lichaam, inclusief de allerdunste. Dit wordt klikaptiese genoemd. Stelt u zich voor dat uw slagaders, normaal gesproken soepel, langzaam karamelliseren, stijf worden en vernauwen. De bloedstroom, essentieel voor een erectie, wordt dan aanzienlijk verminderd. Bovendien zorgt deze permanente ontstekingstoestand voor een daling van het testosterongehalte, het hormoon van het mannelijk verlangen. Michiel legde het verband niet. Hij zocht naar een magische pil, terwijl de oplossing, of in ieder geval een groot deel ervan, lag in het hervormen van zijn eetpatroon. Het was tijdens een gezondheidscheck, aangespoord door zijn vrouw, dat de cijfers voor zich spraken. Zijn nuchtere bloedsuikerspiegel was erg hoog. Zijn arts legde hem het directe verband uit tussen zijn dieet en zijn intieme problemen. Het was een schok,
Michiel moest opnieuw leren eten, het onmiddellijke genot van suiker vervangen door de smaak van groenten, eiwitten en goede vetten. Het was niet gemakkelijk, maar na een paar maanden verloor hij niet alleen gewicht en kreeg hij zijn energie terug, maar zag hij ook een duidelijke verbetering in zijn erectievermogen. Zijn verhaal leert ons een vitaal les. Seksuele gezondheid begint op het bord. Wat u 3 keer per dag eet, heeft meer impact dan welk poeder dan ook dat u 's avonds een keer zou kunnen nemen. Als u zichzelf een beetje herkent in het portret van Michiel, praat er dan over met uw arts. Een simpel bloedonderzoek kan alles veranderen. Ik deel deze verhalen, deze waarheden, die soms moeilijk te horen zijn, omdat ik elke dag in mijn praktijk de verwoestingen van desinformatie zie. Ik zie het lijden, de eenzaamheid en de onnodige risico's die goede mannen, echtgenoten, vaders, grootvaders, nemen uit gebrek aan kennis. Elke week ontkrachten we op dit kanaal een mythe over de gezondheid van senioren. Brengen we duidelijkheid waar verwarring heerst. Als u nooit meer in een valkuil, als die van Bernard, wilt trappen, als u geverifieerde informatie wilt, gebaseerd op de wetenschap maar eenvoudig uitgelegd, adviezen die uw gezondheid en die van uw dierbaren kunnen beschermen, dan nodig ik u van harte uit om nu even te pauzeren. Klik op de abonneren-knop hieronder en heel belangrijk, activeer het belletje. Dit is niet zomaar een klik om een kanaal te steunen. Het is een verbintenis die u met uzelf aangaat. Het is de belofte dat u uw gezondheid en voorzichtigheid altijd boven gemakkelijke oplossingen en leugenachtige beloften zult stellen. Doe het nu en laten we samen deze weg vervolgen naar een gezonder en rustiger en beter geïnformeerde oude dag. Dank u, laten we verder gaan. We hebben het gehad over eetgewoonten, maar er is nog een andere bron van problemen in uw medicijnkastje te vinden is. Dit is de 5e vat. Het negeren van de rol van uw eigen medicijnen. Het verhaal van Robert is een perfect en tragisch voorbeeld van dit onbekende gevaar. Robert, 7 jaar, woonde in Maastricht. Hij was een intellectueel, informale kanner informale geschiedenisprofessor, gepassioneerd door lange leeslessen. Hij volgde nauwgezet de behandeling voor zijn hart, die zijn kardinaal had voorgeschreven. Hij slikte verschillende medicijnen, waaronder een beta-blokker, om zijn hartritme en bloeddruk te recorden. Sinds enige tijd merkte hij dat zijn erecties vrijwel onmogelijk waren geworden. Toen hij de bijsluiter vond van een van zijn medicijnen, zag hij dat erectiestoornis werd vermeld als een vaak voorkomende bewerking. In plaats van erover te praten met zijn cardioloog, nam Robert alleen een beslissing in het geheel van zijn praktijk. Hij dacht bij zichzelf, ik stop een paar dagen met dit medicijn, gewoon om te zien of het terugkomt, en dan begin ik er weer. Hij dacht slimmer. Dit stopte hij van de ene op de andere dag met zijn beta-blok. De eerste 2 dagen gebeurde er niets. Op de derde hij in de openbare bibliotheek voelde hij een hevige pijn op zijn borst en een bonzende hoofdpijn. Hij stortte in 2 rijen boeken. Robert had een ernstige hypertensieve crisis, veroorzaakt door wat men een rebound-effect noemt. Door abrupt met zijn behandel dit stoppen, reageerde zijn lichaam overmatig en zijn bloeddruk schoot omhoog, wat zijn hart en hersenen in groot gevaar bracht. Hij werd met spoed in het ziekenhuis opgenomen. Eenmaal gestapt zeer lekte zijn kop die oog zijn onvoorzichtigheid uit. Je beta-blokkers kunnen erectiestoornissen veroorzaken, maar er waren tientallen alternatieven en de klassen medicijn net zo effectief voor zijn hart, maar zonder bijwerking. Een eenvoudige het eenvoudige Lepel
initiatief. Met een behandeling voor het hart, de bloeddruk, diabetes of depressie. Veel medicijnen kunnen invloed hebben op de seksuele functie. De oplossing is niet om ermee te stoppen, maar om er openlijk over te praten met uw voorschrijvende arts, om een alternatief te vinden dat bij u past en uw leven niet in gevaar brengt. Vermijd deze wolken, koste wat het kost. Een gesprek kan alles veranderen. De fout van Robert kwam voort uit een slechte beslissing over zijn lichaam, maar lichaam en geest zijn onlosmakelijk met elkaar verbonden. En daar schijnt onze zesde van dit verwaarlozen van de immense impact van onze psychologische gezondheid. Verlangen wordt niet geboren in het lichaam, dit wordt geboren in het hoofd. Maar nu het verhaal van Lodewijk vertellen. Lodewijk, 70 jaar, was net met pensioen en woonde in de hal. Hij had zijn vrouw 2 jaar eerder verloren, met een lang ziekbed. Hij voelde zich vreselijk eenzaam. Zijn dag ooit goed gevuld met zijn werk als vertegenwoordiger, waren lang en leeg geworden. Om deze leegte op te vullen, schreef hij zich in op een datingssite en ontmoette hij een charmante vrouw. Maar op het moment dat dit intiem werd, was het onmogelijk. De machine heette Wolke. Hij probeerde het opnieuw met dezelfde angst, hetzelfde resultaat. Lodewijk overtuigde zichzelf ervan dat zijn 56-jarige lichaam kapot was. Hij was in perfecte lichamelijke gezondheid, sportte, slikte geen make-up, dus raadpleegde hij een arts voor een blauwe pil, denkend dat dit de enige oplossing was. De arts, in wezen een luisterende man, stelde hem vragen, niet over zijn lichaam. Hoe slaapt u? Hoe is uw stemming? Vertel eens over uw vrouw. Lodewijk barstte in tranen in de spreekkamer. Hij sprak over zijn onverwerkte rouw, zijn eenzaamheid, de druk die hij zichzelf oplegde om opnieuw te zijn met deze nieuwe partner. Zijn probleem was niet hydraulisch, het was emotioneel. Zijn hersenen, overweldigd door verdriet, van angst en stress, stuurden simpelweg niet de juiste signalen naar zijn lichaam. Anorexie is een complex neurologisch proces dat ontspanning en vertrouwen vereist. Stress en angst zijn de ergste vijanden. Ze activeren het sympathische zenuwstelsel dat van de vluchtreactie, wat precies het tegenovergestelde van de parasympathische systeem dat nodig is voor opwinding en erectie, in plaats van een recept. Raadde zijn arts en een psycholoog of therapeut te raadplegen. Lodewijk was sceptisch, maar volgde het advies op. Praten over zijn wou, leren omgaan met zijn angst en vooral eerlijk communiceren met zijn nieuwe partner over zijn angsten was de ware sleutel. Geleidelijk door zich te bevrijden van deze mentale last, begon zijn lichaam weer natuurlijk te functioneren. Als u lichamelijk gezond bent, maar de dingen niet werken, vraag uzelf dan af hoe het met uw geest gaat. Depressie, stress, angst, rouw zijn geen zwakte. Het zijn medische aandoeningen die te worden en die een directe en krachtige impact op uw lichaam hebben. We hebben tot nu toe zoveel valkuilen gezien en ze zijn allemaal verbonden door een rode draad. De zoektocht naar een enkele magische oplossing. Dit brengt ons bij de zevende fout, die misschien wel de meest verraderlijke is geloven dat wat voor een vriend heeft gewerkt, ook voor u zal werken. Dit is de meet van het vriendenmiddeltje. Het verhaal van Gerard is een ijzingwekkend voorbeeld. Gerard, 70, ja, boeien, van Eindhoven. Hij was een sociale man, altijd om een handje te helpen. Tijdens een lunch vertrouwde zijn beste vriend, hem trots toe dat hij viel doorgeschreven door zijn arts en dat het zijn leven had veranderd. Die de nood van Gerard zag, die met hetzelfde probleem kampte, wilde hem helpen. Hier, zei hij, terwijl hij een strip
uit zijn zin haalde. Probeer dit maar, je zult me er nog voor bedenken. Het is voor iedereen hetzelfde. Sure, vol vertrouwen en dankbaarheid accepteerde de blauwe pil zonder vragen te stellen. Hij dacht geen seconde aan dat zijn medische situatie radicaal anders was dan die van Sherrod. Sherrod leed aan een specifieke hartaandoening en slikte een behandeling op basis van proteïne voor occasionele pijn op de borst. Dit is een absolute contra-indicatie voor het gebruik van dit type medicijn. De combinatie van de twee kan een zo ernstige bloeddrukdaling veroorzaken dat kan leiden tot bewustzijnsverlies en hartturver. Die avond nam Sherrod de pil. Een uur later voelde hij zich extreem zwak met intense duizeligheid. Hij stortte in zijn woonkamer in elkaar. Gelukkig hoorde zijn vrouw het geluid en belde onmiddellijk de hulpdiensten. De ambulancebroeders begrepen de situatie onmiddellijk toen ze zijn doosje hartmedicatie zagen en hoorden wat hij had in Einers hebben dat nippertje gered. De bedoeling van zijn vriend was goed, maar zijn dat van dodelijke onvoorzichtigheid en medicijn is geen snoepje. Een recept is persoonlijk. Het is gebaseerd op uw volledige gezondheidsprofiel, uw voorgeschiedenis, de andere behandelingen die u volgt. Wat voor de een een wondermiddel is, kan voor de ander een vergif zijn. Neem nooit, maar dan ook nooit, het medicijn van iemand anders. Uw gezondheid is uniek. Uw behandeling moet dat ook zijn. Praat met uw arts, niet met uw buurman. Als u het belang van deze boodschap begrijpt, schrijf het op persoonlijk in de reacties. Tot slot is er nog een laatste subtielere die niet helpt voor een product of een ziekte, maar ook voor of een ziekte, maar over de drijfveer tot intimiteit met z'n twee in wordt opgebouwd. Dit is ons achtste punt, het gewicht van het onuitgesproken in de relatie. Het verhaal van Hendrik en zijn vrouw Simone in Groningen illustreert dit stip de perfect. De 6 jaar en Simone 73 jaar waren van die generatie voor wie je niet over dit soort dingen praat. Toen de ergste problemen van Hendrik de norm werden, ontstond er een ijzige stilte in hun slaapkamer. Tever elke mislukte poging als een diepe vernedering. Hij voelde zich minder man. Om dit vallen te vermijden, begon hij elke vorm van intimiteit te mijden. Geen aanrakingen meer, geen tedere gebaren voor het slapen leiden tot in verwachting die hij niet kon waarmaken. Simone van haar voor deze terugtrekking als een afwijzing. Ze vond zichzelf oud, ongewenst. Ze dacht dat Hendrik niet meer van haar hield, wrok en onbegrip voelde aan beide kanten. Ieder leed in zijn eigen hoekje en beelde zich de ergste scenario's in het hoofd van de ander. Het probleem was niet langer een mechanisch. Het was een kanker geworden die hun 50-jarige band. De oplossing voor hen lag niet in een pil, maar in één woord: praten. Het was hun dochter op bezoek die de spanning voelde en erin slaagde hen aan het praten te krijgen. Eerst apart, daarna voor het eerst kon Hendrik zijn schaamte en zijn angst om te stellen uiten. Voor het eerst kon Simone gewoon van ze hielden al bij de dag door de stilte te doorbreken. Begrepen ze dat het betekent. Begrepen ze dat het probleem niet de probleem niet de afwezigheid van communicatie. Ze leerden opnieuw intiem te zijn op
een andere manier. Door tederheid, massages, lieve woordjes, confidenties. Ze herontdekten een seksualiteit die minder gericht was op prestatie en meer op verbinding en gedeeld plezier. Daarna zei ze 16 en een arts geraadpleegd en een medische oplossing gevonden die bij Hendrik paste. Maar de grootste stap was ze waren weer partners geworden die een probleem het hoofd boden en niet twee boden en niet twee boden en niet twee tegenstanders gescheiden door een meer van stelp communicatie empathie Ogen samen een lange weg afgelegd. We hebben de gevaren gezien van valse beloften, het vergif van stelp, het belang van het lichaam op de Als een geheel te zien de impact van onze levensstijl, de valkuilen van zelfmedicatie en de kracht van de geest en communicatie. het wild lijkt misschien somber, maar dat is het niet. Integendeel, want voor elke fout is er een oplossing en juist het volle en veilige mannelijkheid, vitaliteit, tik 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 tik. Dit zijn geen dingen die je met de jaren verliest zoals je je sleutels verliest. Maar het zijn ook geen dingen die je terugvindt in een lepel magisch poeder dat je in een opwelling om 2 uur nachts hebt gekocht. Dus wat te doen, de eerste, de belangrijkste, moedigste en intelligentste stap is een afspraak maken met uw huisarts. Dit is uw meest waardevolle bondgenoot. Bereid dit consult voor. Maak een lijst van uw symptomen, uw vragen, de medicijnen die u gebruikt. Dit gesprek is vertrouwelijk en professioneel. Uw arts kan een volledig onderzoek doen om de werkelijke oorzaak te achterhalen. Een bloedonderzoek om diabetes, cholesterol, hormonen te controleren. Een onderzoek van uw bloeddruk en uw hartgezondheid. Hij is de enige persoon die u kan doorverwijzen naar een specialist, indien nodig, zoals een uroloog of een cardioloog. Ten tweede, kies voor een alomvattende benadering van uw gezondheid. Denk aan het bord van Michiel. Wandel 30 minuten per dag. Een goede bloedcirculatie in uw benen is een goede bloedcirculatie overal. Denk aan het hoofd van Lodewijk. Als u zich verdrietig, angstig of overweldigd voelt, praat erover. Mentale gezondheid is geen luxe, het is de basis van uw fysieke welzijn. Ten derde, zodra de diagnose is gesteld, bestaan er veilige en effectieve medische oplossingen. Medicijnen die de erectie bevorderen, de PEB-A5-remmers, hebben het leven van miljoenen mannen veranderd. Maar ze moeten worden voorgeschreven door een arts die uw algehele gezondheidstoestand kent, om de gevaren te vermijden die Gerard heeft meegemaakt. Er zijn ook andere opties, zoals lokale injecties of vacuumpompen. Elk geval is uniek en verdient een oplossing op maat. Tot slot, net als Hendrik en Simone, vergeet nooit de kracht van communicatie. Praat met uw partner. Intimiteit is een reis die je met z'n tweeën maakt. De prestatiedruk is vaak de hoofdoorzaak van het falen. Tederheid, geduld en eerlijkheid kunnen een moeilijkheid omvormen tot een kans om uw banden te versterken. Uw lichaam heeft u die zin al lang gedragen. Het heeft u in staat gesteld te werken, lief te hebben, te leven. Vandaag stuurt het u misschien signalen. Negeer deze signalen niet. Vertrouw ze niet toe aan charlatans op het internet. Vertrouw ze toe aan de wetenschap, aan de geneeskunde, aan de dialoog. De ware kracht van een man wordt niet gemeten aan de hardheid van een erectie, maar aan de wijsheid waarmee hij voor zijn gezondheid zorgt, aan zijn moed om hulp te vragen,
en aan zijn vermogen om lief te hebben en bemind te worden met tederheid en respect, tot het einde van de weg. Zorg goed voor uzelf, en alstublieft, deel deze video met een man in uw leven, een broer, een vader, een echtgenoot, een vriend. U deelt niet zomaar een video met hem, u biedt hem misschien het begin van een gesprek dat alles kan veranderen, of zelfs zijn leven kan redden. Sub.